Nee. Ik heb er niks meer met die zee. Ik heb er een hekel aan. Een pesthekel. Een absolute uitgesproken schurfthekel heb ik aan die zee. Grootsheidwaanzin vind ik het. Aanmatigend ook. Zo van, kijk mij eens interessant zijn. Kijk mij eens natuurkrachtje spelen. Ik ben de zee en jullie lekker niet. Ik ben de zee en jullie zijn kleine, trieste, miserige mieren. Nee, om te kotsen die zee. Nee, wat dat betreft is het een wonder dat ik nog leef. Men legt wel minder het loodje. Want het was verschrikkelijk. Verschrikkelijk om mee te maken en zonder twijfel ook verschrikkelijk om te zien. Maar we hebben het nu best goed samen. Wie heeft er nou een eigen eilandje? En eens per jaar een krot ei op de steiger? En vlak dat schitterende bootje van vader niet enorm uit? In dat oude lijk kan je alleen nog varen als je dood wil. En dan nog moet je toestemming vragen aan mevrouw de koningin. Ach, stel je niet zo aan. Moet ik me niet zo aanstellen? Stel jij eens niet zo aan, want jij hebt het alleen maar over je verleden. Ja, maar kijk dan wat er gebeurd is in het verleden. Het was verschrikkelijk. En op het einde lagen ze daar maar wat in het zand. Wie? De benen. De heer had al het gevoel eruit geslagen en heeft het nooit meer teruggegeven. Ik zeg niet dat het jouw schuld is, maar... O heren, niet kijken, Mathilde! Ik ben blind, Elfriede. O heren! Er staat dus in onze deur! Wat is er aangespoeld in ons kader bestaan, Elfriede? Een aanstootgevende, klerrenatte zeemeer met een heel smerig hoofd, Mathilde. Daar zijn we klaar mee, daar zijn we mooi klaar mee. Ach, niet iedere man is een zeeman, Mathilde. Deze wel, Elfriede. Want ik kan het weten wat ik kan het zien. Zondaars en smeerlappen zijn die toestaan als je het niet verwacht. Laat maar gaan, neemt u mijn zuster. Arme jongen, hij moet verzorgd worden. Jouw heren heeft iets op ons afgestuurd om zorg voor te dragen. Is het niet geweldig? De heren lijkt wel gek. Dit is het werk van de duivel. Ze hebben allemaal syfilis, de kerels. Die reizen Sodom en Gomorra. Ik raak hem niet aan, hoor. En als je dood wil, moet je vooral zo doorgaan. Ach, het is ook jouw plicht als christenmens, Elfriede. Ik zorg al voor jou. Zonder mij was je nergens geweest met je progressieve oogziekte. Och, hou maar gauw wat doeken en een emmer. Doe je tenminste nog een keer iets terug. Zo, hè, lieve jongen, zullen we jou eens even lekker in de watten leggen. Wel ja, nog wat brandewijn erbij ook? Ben je daar nog steeds? God weet dat u de kerststok even van plan is. Ach, we hebben niks. We hebben een boot, Mathilde. De boot van vader. Dat ding is uniek, een collector's item. Ach, wel nee. Zo uniek dat hij niet eens meer kan varen. Net als wij. Al heb je 50 sleutels om je nek. Ach wel nee, een slokje benzine en het tuft weer als een zonnetje. Deze jongen voelt aan als een ijsblok. Ik zou heel snel die spullen halen, want anders hoeft het al geen eens meer. Je houdt je mond over die boot, begrepen? Hij gaat er maar weer mooi in als hij beter is. Dat is goed voor hem. En toen brak die lange stok, die brak af. Je bedoelt de mast. Oh ja, de mast. En die boot sloeg om en ik viel in het water. En ik kon me niet oriënteren, want het was donker. En ik hoorde een stem. En ik dacht eerst dat ik doodging, want het leek uit gezang van de hemel. Het was allemaal heel vreemd. Dat was ik. U?
Aan mijn stem markeert niks hoor. Het is haar uitlaatklep, haar hobby. Zeg, jonge man, mag ik vragen hoe je heet? Dat hoef je niet te vragen, je staat in je recht. Ik ben Barend. Barend van Eck. Je hebt geluk gehad, Barend. Ik zou voor je zorgen alsof je mijn zoon bent. Niet voor lang, want we zijn geen hotel. Ik dacht eigenlijk dat dit eiland onbewoond was. Ja, dat is het ook. Maar wij worden, hoe heet dat ook alweer? Gedoogd. Wij wonen hier namelijk met onze ouders. Nog voordat het woord was uitgevonden. Totdat ze verdronken. Ach ja, niks aan te doen, de zee geeft en neemt. Maar je had dus plan in onze richting. Je wist van dit eiland af. Nou, ik wist natuurlijk niet dat u hier woonde. Zie je dat bord niet daar? Verboden van bevoegde staat er. Ik zou u kunnen aangeven. Mevrouw, het is nooit mijn bedoeling geweest om u lastig te vallen. Ik kon gewoon geen kant uit met die kutboot. Niet klagen, maar draag en bidden om kracht. Ach, laat hem nou even. Hij is helemaal overstuur. Dat zie je toch, hè, lieverd? Ik wou gewoon even helemaal niets meer, oké? Okay? Ik had het helemaal gehad met die complete kutzooi. Sorry, heb je pijn? Waar dan? Oh! Ja, sorry! Ik heb een progressieve oogziekte! Ja, daar is nu niks progressief, maar je bent zo blind als een vink en daar draai ik voor op. Laat maar, het maakt niet uit, het doet niet zoveel pijn. Fijn. Oh jee, die wond. Dat gaat nog een hele lange tijd duren voordat jij weer op de been bent. Maar laat je maar goed in de watten leggen. Want ik heb namelijk hele geneeskrachtige handen. Zuster, help op met dat obscene gepraat. Zondigheid begint heel klein en ik weet dus geen ander waartoe het leiden kan. Auw, dat was echt hard. Oh. Dat was nog niks. Luister, zeeman, ik zal er niet omheen draaien. Ik vertrouw je voor geen cent. Je lekker afreageert op twee hulpeloze oude vrouwen omdat je thuis niks klaarspeelt. Ik ken jouw soort. Je krijgt één nacht om hier te slapen en dan maak je het je wegkomt. Hoe? Dat is aan jou. Mijn zuster bedoelde het niet zo. Ze heeft het alleen niet zo op mannen. Komen hier vaak mannen dan? Nee! Dat mag ze willen! Ze heeft een trauma van een agressieve zeeman. Triest, hè? Ja, zeker. Ik had tenminste nog een trouwdag. U bent getrouwd? Nee. Het ging niet door. Ik moest terug vanwege haar. Vanwege die benen, begrijp je? Ja. Dus. Wat is nou precies moeilijk voor u op dit moment? Dat ik geen man heb, hè, jongen! Dat is ontzettend moeilijk voor mij! Oh god. Ja. Oké, wacht. Die fles daar, mag ik daar alsjeblieft wat van? Ja, tuurlijk! Zelf gemaakt! Dat zal wel dan. Ja. Gewoon niet reuze romantisch dat wij hier zo samen opgescheept zitten
met zuster de verschrikkelijke. Ik begrijp niet helemaal wat u bedoelt. Nou, dat zal ik je vlug vertellen. Mijn zuster is nogal een rare. Zo draagt ze al 50 jaar de sleutel in de gedinkele teek. Ja, alsof ik zomaar weg zou gaan. Zie mij al? Even tussendoor, waar is die sleutel van? Je zit er bovenop, romanticus. Oh mijn god, waar zit ik op? Je zit op de benzine. Benzine? Ik mocht helemaal niks zeggen over de benzine. En nu heb ik het toch gedaan. En ik mocht helemaal niks zeggen over ons geheime bootje. Oh jee, straks ga je ons ontvoeren. Oké, wacht, wacht. Wat spannend. Wacht. Oké, wacht. Er is een boot. Het is nou het lijken. Net als mij. Alsjeblieft, niet. Dat valt toch wel mee, hè? Oh, die jongen toch? Jammer. Huh? Oh god. Ik ga weg hier. Wel trusten, prinsiekind. Wat? Benzine. Op slot. Slecht geweten, Zeeman? Nee, ik dacht gewoon dat ik een muis hoorde. Ik dacht dat ik een man hoorde. En die man, die hoort je niet. Aan jou de eer om te bloeden in al je soortgenoten. Wat is dit? Wat wilt u doen? Ja, nu word je bang, hè? Maar berouw komt naar zonde. Kunt u mij daarmee opensnijden? Met dat mesje? Oh ja. Eén welgeplaatste ja en je bloed leeg. Had je maar geen man moeten zijn. Natuurlijk, mevrouw. Maar ik merk dat u in het verleden veel heeft moeten incasseren van mannen, of misschien één man. En daarom wil ik heel even mijn welgemeende excuses aanbieden namens deze man. Wat gaat jou dat aan? Niet natuurlijk, maar ik vind het gewoon zo. Zo'n ontzettende asociale paardenlul, deze. Sorry? Pelle Pekelman. De slechtste mens op aarde. Hij heeft me tot het uiterste getart, echt waar. Jezus. Nou, ik vind het gewoon zo zonde dat zo'n mooie vrouw als u. Zo knak in één keer wordt beroofd van al haar zelfvertrouwen en opeens al haar geloof in de liefde verliest. Maar goed, waar waren we gebleven? Nee. Ik wil dit nu even rechtzetten. Ik vind het ontzettend zonde dat zo'n prachtige vrouw als u gewoon door één zo'n man zo wordt toegetakeld en wordt stuk wordt geslagen. Dat was vast niet prettig om mee te maken. Dat begrijp ik. Nee. Dat moet ik wel beamen. Dat was niks plezierigs voor die jongen. Ik bedoel, die agressieve zeeman met mij omging. En je bent hulpeloos, hè, als meisje. En daar lig je dan. In het zand. Met je mosselmand. Ja, want hij zag je nu geen vrouw, maar een lustobject. Nee, dat was het juist. Hij zag helemaal niks in mij. Wat is er precies gebeurd, vriend? Het was op een herfstavond. En we hadden rendezvous op het strand. En ik was heel zenuwachtig. Want ik wilde hem vragen voor het schoolbal die week daarop. Als danspartner. Want ik hield zoveel van dansen.
Ik was al wat eerder gegaan om mosseltjes te halen. En toen... Heeft hij misschien... onzedelijk betast. Nee, veel erger. Hij ging tekeer als een viswijf. Zomaar voor niks. En ik dacht dat hij een grapje maakte. En omdat ik verliefd was, liet ik hem mijn borsten zien. En toen, uit het niets, kwamen allemaal jongens uit het dorp. Die begonnen me te schoppen en te bekogelen met mosselen en zand. Ze duwden me op de grond, trapten mijn mand kapot. En schreeuwden dat ik naar vis stonk en lelijk was. En dat ik nooit meer een man zou krijgen. Daar zouden zij wel voor zorgen. Jezus, Friet. Godverdomme, wat kut voor je. Echt. Wat een klootzakken zijn dat. Echt, ik zeg het je. Ik zal ze allemaal kapot maken. Als hij ze 85 en hebben ze een looprek. Maar daarna, ben je nog gaan dansen? Nee. Toen deden mijn benen het niet meer. En ik had geen danspartner, dus dat kwam dan maar weer goed uit. Mag ik misschien deze dans van u? Wat voelt u? Ik voel wat in mijn benen. Mijn benen? Ja, ik voel wat in mijn benen. Mijn benen? Zal het waar zijn? Gaat u mij vergeven, God? Zal het echt waar zijn? Nou, benen of geen benen. Kan ik u niet gewoon meenemen op mijn rug? Kunnen we niet een vlot bouwen? Gewoon naar het vasteland? Zou een bootje niet veel handiger zijn? Een bootje? Nou, dat wordt natuurlijk wel heel even wat gekloot met die rolstoel van je, maar... een boot zou perfect zijn! Maar die is er niet. Er is een boot. Het is eigenlijk geheim. Maar... ik wil hier ook weg. Zorg dat je klaar staat om 12 uur. 12 uur. Godverdomme, dat is in ieder geval gelukt! En, hoe vind je hem? Hoe vind ik wat? Mijn jurk! Oh, hoe God. Vind je mijn trouwjurk? Ik heb hem dus nooit kunnen dragen. Dus ik dacht, zeg, wat vind jij? Adembenemend. Maar vind je niet dat ik er misschien te dik in oog? Of te flats, te oud, of nog erger, gewoon te lelijk. Nee, natuurlijk niet. Ik dacht dat er een meisje in mijn kamer stond. Dus stel, hè? Je zou mij niet kennen, ja? Oké. En ik zou zo naar je kijken, ja? En ik zou zo naar je lachen. En ik zou zo met mijn jurk zien. En dan nog iets. Ik zou zo'n houding aannemen. Dan zou je iets voor mij kunnen voelen. Natuurlijk. Ja? Ja. Oh, jij wilt. Maar wat voel je dan? Is het gewoon vlinders? Of gaat het dieper?
In, meer binnen. Of zeg je... Oh, wacht, stop. Het is gewoon fysieke aantrekkingskracht. Het is meer, het is hartstocht. Of nee, beter, het is les. Wat de... Dat, nee, nee. Wacht, stop. Ik vind naar alles wat ik voor je heb gedaan, dat je mij wel één keer ten huwelijk kan vragen. Wat? Ja. Je was toch al gevraagd door die ene dinges? Hannes. Ja, die. Nou, ik vroeg hem niet. Of nou ja, ja, ik vroeg hem. Zo zat het, moest denken. Wat maakt het uit? Hij zei ja. Hij zei... Oh god. Hij zei... Nooit van mijn leven. En hij braakte in mijn rokje. Hij zei dat ik alleen te verdragen was in het donker met een sok in mijn mond. Oh. Jij... Maar ik weet zeker dat het een grapje was. Zeg, wat doe jij nou? Jezus, vriend, wat ongelooflijk, dat kut voor je. Ja. Ik voel mijn hoofdwond opspelen. En maar oh, wacht! Je kan mij dus nog wel één keer ten huwelijk vragen. En nog even knieën ook. Kom, kom. Doe maar. Eén keer. Snel. Want ik meen het, ik ga je kapot. Wil je mij vertrouwen, alsjeblieft? Oh. Goed! Kijk, ik ga nu weg, mijn hoofdbond. Dan graag, man van mijn leven! Kus me, Malem! Nu mag ik maar kussen, kom! Wat? Hé, ik ga jullie kussen! Kom maar, kus me! Blijf weg! Kom maar! Nee. Malem! Nee. Kus me! Nee! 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 Wat? Gewoon niet, hé! Weg! Malem? Kus me! Kom maar! Nee. Kom maar! Nee, nee, nee! Nee. Dit is niet wat je denkt, vrienden. Nee! Rot op! Dit is echt niet wat je denkt. Echt niet. Nou, Barend! Kom maar! Nee! Kus me! Kom maar! Ja! Nee! Ja! Wat waar? Kun je dat nee? Ja, zo! Kom! Kus me! Barend! Nee! Kus me! Nee! Snap het nou! Snap! Laat op, zuster. Ik zal mij niet meer buigen over je zondigheden. Ik zal rein water over je sprengen en u zult rein... U zult rein worden van al uw reinigheden. En van al uw drekgoden. Accepteer je lot en laat hem gaan. Dank u. Wonderen zijn in nevelen gehulpbarend. Ik zal mijn lijden in stilte en weemoed dragen, net zoals Heer Jezus ook in stilte zijn kruis achter zich aansleepte. Ik, oude vrouw, buig mijn hoofd voor jouw jongere jaren en zeg, leef je leven in het eeuwige der eeuwen. Amen. Elfriede! Neem de boot. Hij staat klaar. Elfriede! De lelijke toverkool! Rot op naar de bal! Ik en Barend voeren bij elkaar, kom maar! En ik zou jouw kindje baren, toch maar? En wij zullen samen nog heel gelukkig worden, toch? Hou je kop! Kijk naar me! Ik bedoel, kijk naar me! Ik ben jong, knap, heb goede ogen en ben kerngezond. Dan ga ik hier toch niet blijven bij jou, vrijwillig. Ik ben geen blinde geleidehond. En jij...
Ik ga jou meenemen naar het vasteland. Wat gaan wij daar doen dan? Wandelen misschien? Wandelen. Nee. Hoe oud zijn jullie? 80? 100? Hoe hebben jullie ook ooit maar één woord van mij kunnen geloven? Hoe? Maar ja, gelukkig. Ik heb de boot. Dus ik zeg nu. Adios, schip ahoy. Ik ben weg hier. Barend? Barend! Rol op. Er staat geschreven, mij is de vraag. Ik zal vergelden, spreekt de heer.